Nou, Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Draf, de wilde beesten. Kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje bewegen. Welkom bij Aan tafel bij en we zitten deze keer in het Brouwerslokaal in Groede. Stijn, welkom in deze uitzending. Wie is Stijn eigenlijk? Mijn naam is Stijn Jordans. Ik ben 42 jaar. Ik ben opgegroeid hier in het dorpje Grude, waar we nu zijn. Na de middelbare school ver weggevlucht. Uiteindelijk toch weer vanwege de liefde weer teruggekomen. En ook de liefde voor de streek. Dus, en in 2012 een eetcafé overgenomen met een klein brouwerijtje erin. Wat uiteindelijk heeft geresulteerd in hetgene waar we nu zitten. Ja, dus in het Brouwerslokaal en het brouwen van bier natuurlijk. Klopt. Ja. Hoe kom je daarbij om het dan zelf te gaan doen? Nou, Want dat is het dan eigenlijk, want je hebt natuurlijk genoeg leveranciers daarvan. Ja, nou ja goed, wij namen dat café over en dat is ooit verbouwd geweest door Ronnie Klinken, nogal een bekende naam hier in de streek. Dat is de oud-eigenaar van Hotel de Wielingen in Katzand. En die wilde herinvesteren in een mooi pand hier op de markt in Grude, was haar vaste gast. Maar hij zei, ja, als ik dat doe, dan wil ik er wel een bierbrouwerij in zetten, want bierbrouwen is mijn hobby. Dus toen is hij op zoek gegaan naar een hele mooie Oostenrijkse brouwerij. En die heeft hij daar ingezet. Uiteindelijk zijn ze daar gaan brouwen. En dat was hartstikke leuk. Dan maakten ze lokale bieren. En die werden ook direct vanuit de brouwerij via koperen leidingen werden de bieren getapt daar. En dat ging heel lang goed. Op een duur kwam de zaak leeg te staan. Toen hebben wij het na, denk ik, een jaar leegstand overgenomen. En in eerste instantie zei ik van die brouwerij moet eruit, want dan moeten tafels en stoelen in natuurlijk. Want anders, dat de business. Ja, precies. Maar goed, uiteindelijk zei mijn compagnon van dan gaan we kijken wat we met dat bier kunnen doen. Dat lijkt mij heel interessant. Nou, en dat is uiteindelijk een klein succesje geworden, dus dat is leuk. Een klein succesje, zeg je. Oké. Ja. Jij vertelde net dat jullie inmiddels exporteren naar Zeevlanden. Ja, kleine beetjes. Ja. Goed, je hebt niet het formaat van de alle bekende natuurlijk. Dat hoeft ook allemaal niet. Jullie zijn gericht op een niche natuurlijk. Ja. Maar exporteren naar Zeevlanden, dat vind ik dan ook nog niet een klein succesje. Dat is toch wel een redelijk succes. Ja, goed. Dat is inderdaad, als je het zo bekijkt wel. Maar ja, nogmaals, als je kijkt naar onze totale productie, zijn en blijven wij een kleine speler. Dat is ook helemaal prima. Wij hebben ooit wel die ambitie gehad om te zeggen van we gaan nu heel groot worden. Maar in deze bierwereld en deze huidige maatschappij is dat toch lastig. Lol zit misschien ook wel in het klein houden. Juist. En het zelf alles wel onder controle houden misschien wel. 100%, ja. Maar niet te veel mensen, niet te veel zorgen. En gewoon leuk hier kunnen freewheelen wat we doen eigenlijk. En daarnaast de mensen toch gewoon een leuke beleving geven ook. Door die nichebieren te kunnen laten proeven. Wordt daar hier in Groede ook in het pand op de markt ook nog bier gebrouwen? Of is dat niet meer in... Nee, de brouwerij staat er nog. De installatie staat er nog. Die wordt nu, as we speak, zijn we die aan het ontkoppelen daar. Maar we brouwen nu eigenlijk alle bieren hier aan de Blekenstraat. Dus dat is 100 meter verder. Want als je op 300 liter brouwt, is eigenlijk net zoveel arbeid en tijd als dat je het op 1000 liter doet. Dus dan is het handiger om in één keer groter te doen. Ja, dat snap ik ook inderdaad. Ja. Stijn, we zitten het pand op de markt. We zitten nu hier, maar dit heeft ook een speciale betekenis. Hè? Dus een speciale functie gehad in het verleden. Ja, het gebouw waar we nu zitten is ooit gebouwd als een openbare lagere school. Dat komt nog lekker aan. Ja, Joey, onze chef, die zet hier een van onze gerechtjes die wij tegenwoordig hier serveren neer. Ziet er mooi uit. Dankjewel, en dankjewel. Ja, het leuke is, het is helemaal opgebouwd uit ingrediënten van bekende streekproducenten. Dus het komt helemaal hier uit de buurt. Echt hier allemaal van Zeeuws-Vlaanderen? We halen alles bij de boer zelf op. Sommigen komen het brengen. Ik kan zeggen dat de bietjes van Rijnt komen. En de loof ook. Dus de snijbiet zie ik hier tussen. Die komt tegenwoordig van een gemeenschapstuin in Vlissingen waarmee we samenwerken. Kijk. Dus we proberen alles zoveel mogelijk lokaal biologisch te sourcen. Ja, en dat resulteert in
zulke En een gerechtjes. prachtig kunstwerkje op een bord, zeg maar. Dankjewel. Eigenlijk komt het daarop neer, maar in mijn beleving. Ja, dat is Joey, die maakt de kunstwerken. Maar we hadden het over het pand hier. Ja, dus ja, ooit gebouwd als een lagere school. Ooit verbouwd geweest tot gymlokaal. Aha. Wat wel een leuk feitje is, in de Tweede Wereldoorlog was Groede een Rode Kruisdorp. Dus Zeeuws-Vlaanderen, Ja. zeker het westen, is heel veel gebombardeerd geweest in 1944 om de Duitsers de Schelde over te krijgen. En Groede is eigenlijk altijd buiten schot gebleven, omdat hier dus gewonde soldaten lagen. En een van de hospitalen die gebruikt werden is waar wij nu zitten. Dus hier lagen gewonde soldaten tijdens... Het heeft ook al heel veel Tweede- dingen met een hele hoop historie. Hè. Dat Ja. is toch wel, daar krijg ik er eigenlijk ook wel weer kippenvel Ja, van. Dat is vind een ik toch wel bijzonder weer heel verhaal. bijzonder. Ja. Ja. En toen heeft het dus heel lang dienst gedaan als gymzaal. Ik had hier zelf ook gymles. Ik zat hier op de lagere school. Kwamen we naar hier gelopen om te gaan gymmen. Dus de touwen die je hier ziet, heb ik zelf nog aangehangen. Dat had ik nog niet eens gezien. Dat zit hier inderdaad nog gewoon Ja, in het pand. Dat is gewoon gebleven. Dat is fantastisch. touwen, ringen, klimrek Ja. hebben we allemaal bewaard. Ja. Maar wel goed weggestopt voor de jeugdige gastjes. Ja, misschien die ja dat ze zijn niet gekeurd. Je mag er niet aan hangen, nee. denk ik wel. Jullie brouwen hier bier. Jullie maken inmiddels ook alcoholvrij bier en craft soda. Dus dat is allemaal ambachtelijk gemaakt. Ja. Komen ook al die ingrediënten ook hier uit de streek vandaan, zoveel mogelijk? Sommige dingen wel, sommige niet. Ja, de iced tea die we nu hebben gemaakt, daar zit een smaak in van oolong thee, milky oolong thee. Ja, thee is natuurlijk geen lokaal product. Overigens hebben we wel een lokale partij gevonden. De eerste Nederlandse theeplantage waarmee we samenwerken, dus dat is ook wel bijzonder. En er zit bijvoorbeeld perzik smaak in. Ja, perzik is dat halen we ergens vandaan. Hier ook niet in de achtertuin, nee. Nee. Er zijn eigenlijk wel bieren, zoals bijvoorbeeld een bier wat we maken voor een bedrijf in Amsterdam, wat allerlei dingen om oesters heen bedenkt. En daar zit bijvoorbeeld wel zeevenkel in verwerkt. En dat is wel echt iets wat hier op de dijken groeit en in de schorren. Ja. En dat is wel heel tof, want dat geeft ook een mooie ziltigheid aan je bier. Ja. Ja. En dat wordt natuurlijk speciaal, ja, die gaan bij hun gerecht natuurlijk speciaal een drank zoeken, in dit geval een bier zoeken die daarbij past. Ja, klopt. Dus wij doen heel veel bieren in opdracht van. Dus wat we doen is, we gaan dan gesprekken aan met bepaalde klanten die bijvoorbeeld of een restaurant hebben of zoals dat bedrijf wat iets met die oesters doet. Zo maken we ook al jaren een mosselbier voor een grote mosselproducent uit Ierseke. Ja. Of een mosselkweker moet ik zeggen. Ja, dat zijn toffe dingen. Dan ga je kijken naar smaken, dan ga je kijken naar hoe moet dat bier eruit zien en hoe combineert dat goed, zeg maar. Ja. Is dat ook de manier waarop jullie gestart zijn? Dat er iemand een vraag had voor bij een bepaald gerecht, maar dat je dacht van, goh, daar kunnen we wel iets voor maken. Dat het nu zo uitgegroeid is tot eigenlijk hele speciale, bijpassende bieren bij bepaalde gerechten. Het bier wat we het eerst hebben gebruikt, dat heette Markenstein. En dat staat dus voor mijn naam Stijn en mijn compagnon Mark. En dat bier dat was in principe een Belgisch klassiek bier. Dus dat wilde zeggen of dat was een blond, of een dubbel, of een triple. Later kwam daar een wit bier bij. Nou, later hebben we dan ook een wit bier met, in de tijd was dat met, moet ik het goed zeggen, met zeekraal en duindoorn volgens mij gemaakt. Mm-hmm. En dat hebben we uiteindelijk ook in samenwerking met 2 sterrenzaken mogen schenken. Bij die zaken mogen schenken. Dus dat was leuk. Toen hebben we die zijtak wel opgestart. Maar toen wij de vraag in 2016 kregen en eigenlijk in 2015 van kunnen we jullie bieren niet verkopen. Toen hebben we gezegd dat de productie die we op de markt hadden niet alleen maar meer voor het café. Nu gaan we groter denken, nu gaan we een biermerkje in de markt zetten. Ja. Dat hebben we gedaan. Ja. En inmiddels zijn jullie uitgegroeid met deze, ik vind ze bijzonder prachtige blikjes. Ze zijn natuurlijk kleurrijk, allemaal anders. Ja. Het is geen eenheidsworst in kleur waardoor een stuk herkenbaarheid is. Zijn dit ook speciaal gekozen plaatjes, foto's die erop staan? Ja, we werken heel veel met designers, kunstenaars, vormgevers, fotografen, noem maar op. Tot vorig jaar hadden we een maandelijks bier en daar vroegen we iedere keer kunstenaars voor om dat maandelijkse biertje vorm te geven. Die artiesten werden ook duidelijk op het blikje weergegeven. Een paar jaar geleden hebben we het zelfs ook elke maand hebben we dat gedaan en dan hebben we zelfs een hele vernissage eraan gekoppeld in Breda. Dus dan hebben we mensen uitgenodigd om daar de hele line-up voor het jaar zeg maar
te kunnen komen zien en proeven. Dit is bijvoorbeeld ook weer zo'n blikje. Dit maak ik met dat is door een lokale kunstenaresse uit Oostburg, Anne-Maria. Die heeft dit blikje ontworpen. Ja, dat vind ik zelf een van de mooiste Bijzonder. dingen die we gemaakt hebben in de afgelopen tijd. Heel tof. Dit is dan ook weer heel wit en die andere is weer heel kleurrijk. Ik vind Ja. ze allebei mooi, daar gaat het natuurlijk niet om. Nee. Maar het maakt natuurlijk wel heel, eigenlijk niet alleen het bier bijzonder, maar ook de verpakking eromheen is bijzonder. Ja, goed. Kijk, als je tegenwoordig in de supermarkt loopt, staat er zoveel bier. Je moet een beetje opboksen tegen alles en iedereen. Dus je moet eruit springen. En dat doe je niet door je blikken gewoon heel onopvallend te laten zijn. Maar juist moet het felle kleuren hebben en opvallen, zeg maar, denk ik. Dus eigenlijk moet ik straks gewoon concluderen van het is een kunstwerk aan bier wat erin zit, maar de buitenkant is net zo goed een kunstwerk. Dat is heel mooi gezegd. Ja, zo komt het bij mij wel over. Het is natuurlijk lokaal. Niet per se voor de massa, zou ik maar zeggen. En het is gewoon een keer wat anders, maar het ziet er ook gewoon heel bijzonder en mooi uit. Dankjewel. Merci. Ja. Ja. Dus mijn gedachten hierover. Jullie hebben tegenwoordig ook iets dat heet craft soda. Wil je dat eens uitleggen? Want wat is dat dan? Nou, tegenwoordig mag je niet meer roken. En je mag ook niet meer drinken. Dus, ja. dus, Dat is de wens, ja. Dus de Nederlandse staat is daar flink mee bezig. Wat op zich natuurlijk een goede ontwikkeling is. Ik bedoel, als ik naar mijn eigen kinderen kijk, dan hoop ik inderdaad dat ze daar allebei van weg blijven. Dat laatste zal wat moeilijk worden, maar dus ja, wat ga je doen? En dat is eigenlijk gewoon kijken naar wat zou nog aansluitend zijn in je assortiment. We hadden een redelijk groot vast assortiment, daar zijn we in gaan snijden. Maar er moest wel iets voor voor terugkomen. Ja. En toen hebben we gezegd, oké, de consument wil eigenlijk gewoon non-alcoholisch. Ze willen transparantie, ze willen weten wat er in die drankjes zit. Ze willen iets wat onderscheidend is van de grote merken. De grote merken zijn ze toch allemaal een beetje beu gedronken. Nou, en als je kan zeggen, van, kijk, we hebben een mooie limonade, wordt in Groene gebrouwen, want dat is het wordt gebrouwen. Ja, dat is gewoon een heel tof verhaal natuurlijk. En wij hebben dit gelanceerd op de horecabeurs in Goes. Ja, dat was echt een gigasucces. Oh, wat leuk. Ja. Dus dat is eigenlijk nog iets meer dan een maand op de markt. Ja, dat we de line-up zo compleet hebben is inderdaad nog maar net. We hebben nu een iced tea met Milky Oolong thee en persiksmaak. Kombucha met gember, limoen en tijm. En een craft soda met hibiscus en duindoornbessen. En een kombucha is natuurlijk ook weer min of meer toch wel weer hip en in natuurlijk. Een beetje hip, ja, zeker. Zit dat dan daar ook in daarin? Oh ja. Ja, dus de ingrediënten daarvan zitten erin. Ja. Dus dat is wat leuk. Ja, 0%. Hè. Het is veilig om te drinken, ook voor kinderen natuurlijk. Je kan er nog lekker mee uitrijden. En de toekomst? Ja. Als we de glazen bol hier neerzetten, wat zit daarin voor jou? Spannend, wel. De biermarkt is wel aan het verzadigen, dus we merken toch wel dat we groeien, maar minder hard dan dat we deden, is ook prima. Dus we moeten inderdaad kijken naar andere wegen. Nou, dat doen we nu met die soda's, dat gaat ook gelukkig goed. Maar zijn er nog andere ideeën waar je nu aan denkt van je zegt, god, dat zou op termijn, nu heb je natuurlijk dit net geïntroduceerd. Ja, nou voorlopig hebben dit heeft wel echt veel tijd, moeite en effort gekost. Dus we zijn heel eventjes voorlopig even zoet hiermee om dit te perfectioneren, zeg maar. Maar ja, om in de toekomst te kijken vind ik een lastig verhaal. Wij doen gewoon door en ik denk dat wij een heel leuk bedrijf hebben en dat we heel transparant zijn over wat we maken. En ik denk dat het voor Zeeuws-Vlaamse begrippen best wel uniek is wat wij doen. Ja. En hier in de streek zou het, mijn ideale toekomstbeeld is natuurlijk dat iedereen iets van ons verkoopt. Dat zou leuk zijn natuurlijk. In Zeeuws-Vlaanderen. In Zeeuws-Vlaanderen dat je iets laten we daar zegt eens beginnen dat jullie Zeeuws-Vlaanderen overnemen. Nou ja, maar ik bedoel, we zitten hier en ik bedoel, het is best uniek dat je zulke spullen hier kan krijgen. Dus waarom niet op de kaart gooien? En inderdaad met zoveel mogelijk ingrediënten van lokale mensen, zeg maar. Ja, ik vind het een pracht van een missie natuurlijk. Dus laten we hopen dat iedereen, nadat ze deze aflevering gezien hebben, toch ook eens even naar de winkel gaat waar jullie dan hopelijk te vinden zijn. Ja. Op dat moment.
Ja, oké. Ja, ik hoop het ook Want inderdaad. dat is dan Dus, aan jullie om ervoor te zorgen dat dat zo is natuurlijk. Nou, dus staan we. En, In ieder en geval. uiteraard mocht iedereen natuurlijk meer informatie willen, dan kunnen ze natuurlijk altijd bij jullie op de website kijken voor de geschiedenis en Ja. et cetera. Alle vragen die er natuurlijk nog zijn, die in deze aflevering natuurlijk niet aan de orde gekomen zijn. Nee, en altijd welkom in ons proeflokaal ook. Hè? Ja. Ik bedoel, we zijn 7 Super. dagen open. Dus, Nou, dankjewel voor je toelichting. Ja. In gedaan. dit prachtige mooie etablissement die jullie hier hebben. Ik struikel over mijn eigen woorden. Ik wil de kijkers bedanken voor het kijken en graag tot een andere keer.